Wij zijn van Miesje. Wij zijn van Miesje. Veel plezier. Veel plezier. Miesje. Geweldig. Nee, niet doen. Oh, nee? Nee. Waar gaan we het over hebben daar? Ja, weet ik nog niet. Oh, je bent nu aan het filmen? Ja, ik ben nu aan het filmen, ja. Nee, mij niet erop zetten. Nee, jij wilt er niet op, nee? Nee, anders krijg je ruzie. Oh, nee toch? Ik zoek jou op. Nee, jongen. Ja, echt. Ga je hem opzoeken? Ja, oké, hoor. Gevaarlijk mooi, joh. Hartstikke leuk dat we Jos naar de Friese vloggen. Ik zal even in de staartje in. Dan nog wat te beleven is hier. Wat is dit? Dat weet je. Wat is het? Wat is dit? Dit is, ja. Friesland er ook? Nee, de Friese vloggen. Huh? De Friese vloggen. Wat is dat? Dat is een YouTube kanaal. Nou, ik heb het alleen Paul van Leeuwen. Nou, dat komt later op de rust, hè? Sorry? Om enkele weken komen we op Friesland heen. Paul van Leeuwen. Oh, ja? We zingen de Paul van Leeuwen, hè? We noemen het hele wel, hè? Dat wist je wel, hè? Op internet en veel. Kent dat niet dan? De Paul van Leeuwen is helemaal beroemd, hè? De zingende Paul van Leeuwen. De wat van Leeuwen? De zingende Paus van Leeuwen. Hoe de zingende paus? Staat op internet, op Facebook, al jaren. Oké. Dat is maar goed, hè? Sorry? Hoi, jawel. Kan er maar meer komen. Hier is de meesten die willen graag in de vlog. Volg mij op TikTok, Turks in de Graad. Wat zei ze? Volg mij op TikTok. Ja. Oh, ja, op TikTok? MOI-SSO-FVC. Dan komt zo'n man. Ja, ik kom weer aan. Ja, Ja. joh. Ja. Nee, hij net. Jo, nee. Waar kom je al bij dan? Ik kom van Boelzone. Oh, ja, dat naar de waan. Ja, Rottervallen. Houd ik aan, dan is er meer van weer de opbouw komt. Is dat zo? Ja. Hoe weet je nou weet ik waar ik kom Nou, dan? dan komt ze van de trinwaan. Van de trim? Ja, denk je dat? Ja. Klink ik zo een beetje? Ja. Ja, joh, hou hartstikke liek, ja. Ja. Ik ben opgegroeid in Hudde-Griep. Dan heb ik van waan bijna, dus het is wel Nou ergens, ja, ja. dat is in die hoeken, hoor. Oké, ik heb het samen jaren om mee. Ja. Jaren hoort er niet erin. Je kent bij iedereen gewoon... Nou, in Friesland kan ik wel bij een hele hoop jaren weer bij komen. Ja, hè? Ja, Zuidwesthoeken heeft zijn eigen tongval. Vind je het Fries belangrijk? Nou, ik vind het wel nodig. Ja, hè? En het is, zo, als de meesten twee talen praten, dan is het taalgevoel beter ontwikkelen. Ja, dat denk ik wel, ja. Ja. Dan leer ik ook al weer een oortaal. Nou, dat is een heel overhaal, want dan moet je wel een goede leraar hebben. Hè? Wij hadden vroeger een gymnastiekleraar die joeg Engels. Nou, dat is het net worden. Een gymnastiekleraar die Engels joeg? Ja. Hoe ging het dan? Die zei, we gaan doen monkey cage? Nee, opvullen weer dat. Oh, zo. En die hier dan 10 uur en die moest dan in Ja. Engels, ja. De gymnastiekleraar joeg je met Engels. Ja. Nou, Maar en wij hoe praat je nou Engels dan? Ja, dat is slecht, hè? Dus dan How are you doing? Maybe we can talk a little English. Ja, maar dan gaan we het ik over de kop. Yes? Zo, ja. Oké. Ja, 3, 2, 1. Ja. Wij wouden eigenlijk eens door heel Nederland rijden. Ja. En we waren een beetje aan het rondrijden. Zijn we naar Giethoorn en hadden we gezien de mooiste plekjes van Nederland. We met de boot gaan varen, heel mooi. En dan was er een camping in de buurt. Eigenlijk was die gesloten, maar voor verloren mensen hadden ze toch een plekje. En zo zijn we hier in de buurt ook gekomen. Hè. Is door heel Nederland zien. Ja. Wat denk je van Leeuwen? Wat denk je van het noorden van Nederland? Heel uitgestrekte vlaktes. Heel rustig. En normaal gezien had ik tegen mijn vrouw ook gezegd, 's nachts heel donker. Maar nu met de volle maan was het niet heel donker. Nee, klopt. Maar het is wel heel mooi. We komen zeker nog terug. Nou, ik zie jou een helm op. Ja, Waarom heb je een helm op, mevrouw? nou van mijn bescherming vanzelf. Oké. Oors net, want ik vind ondingen. Ja, hè? Ja, je moet nog een winkel in moeten ze. Ja, daar mag je meenemen. En dan viert ik hem wel eens. Ja, Want ik maar- heb hem nog net zo lang. Oh, zo. Maar, Kan je het ophalen? Ja, dat is weer. Maar ik moest bij de audicien wezen. Oh ja. En die bandjes die komen in het hoorapparaat om. En dan Oh, piept ja. het altijd zo. Ja, dat is echt handig, hè? Dan is het ja. zo. Ja. Ja, wil je dit opnemen? Ja, ik maak een video, ja. Ik maak ze namelijk aan het YouTube-kanaal, de Friese Vlogger, die dat. Ja. Dus vandaar. Nou ja, fijn tentoons. Ik zei net in die Ja. mevrouw, die had ik al in. Ja, Nou. ja, ik zit er zelf wel zo'n uit ding. Hè. Ik denk maar aan, want mijn zoon had wel een op, hè. Ik had een jonge zoon. Die zet ik wel een helm op, maar ga zelf een helm Ben op. je hele brood dat mooi. Ja. Ja, dat is weer. Nou ja, fijn. Het zijn we matten. Ja. Nou, Maar je vindt een onding, zei je ook? ja, ik vind. Tje, als je hem nou even op tegenkomt en dan hier je mijn tas of zo. Maar je Ja. rent er maar in de hand, hoor. Ja, Dus ja. Maar kun je er gewoon onder de fiets heen? Ja, maar dan wordt er mooi nog. Ja, denk je ook?
Zullen we mensen zo heen? Ja, 50 zeker. Geweldig. Nog waar Valske stad mocht hij net meer meedoen. Wij hebben contact opgenomen en binnen dagelijks mij de onderhandeling. Maar goed, zat je met jij altijd van de stagiaires komen, dan weet ik net wat voor Frieskat de Google Home Siri aanspreekt. Dus we hadden die echt nodig. Geen inspreken op het RL en spreek zo volle mogelijk zin in. Dat houdt bij 5 net op. Het kan gewoon tros zetten. Inspreken. De persoonlijke omstandigheden willen net al lieten dat vuur ligt. En wat me echt heel leuk lijkt, is om bekende Friesen te vragen om echt in te spreken. Daar heb ik de volgende video ook in geleerd. Dus ik ben heel benieuwd welke bekende Friesen was toen graag zien die doen inspreken binnen op inspreken.nl. Let de namen hierachter in de comments en dan ga ik op zoek naar die bekende Fries om het in te spreken. Geweldig. Zijn trouwens ook wel lekker volle biertjes, Leven? Ja, maar is die wel even? Ja, die mag ook wel. Wie wil ik een volgende keer door? Dan doe ik wat lege flesjes bij en zeg ik een vol niet intussen. Ja, oké. Ik kan een biertje halen. Ja, jongen. Ja, Oh, ga je nog een beetje halen ook nog? ja, tuurlijk. Ja, mijn is bijna op. Go away, go. De zingende Barcelona. Beroemd door de hele wereld. Maar zong je nou woorden of dit klanken? Want ik versta het niet echt. Ja, dat is Engels, hè? Wat is het Engels? Ja. Tell me. Dat is wel lang niet? Gewoon maar. Go. Wat vind je ervan, meneer? Wat vind je ervan? Oké. Wat vind je ervan? Ja. Dat was het in de zomer. We gaan er maar bij op in, man. We gaan er maar bij op. Doe wat, doe maar bij op. Ja, leuk. Mooi, meneer. Ja, oh, oké. We stel het maar op. Doe maar, stel het maar op. Ja, leuk. Oh, mama. Janina. Amerika. Road. Doe maar, zeg maar wat. Carry road. Take me home to the place I belong. So say what? To Virginia, mama, Carol. Vond je nog een leuk filmpje? Dan doe hem heen. Worst meer zien. Abonneer je dan op de Frieske Vlogger. De Frieske Vlogger. Dat is zo. Zullen we dat maar doen? Sorry? Nou, vastje. Nee, ik moet rond mijn kantoor daar. Ik moet naar mijn kantoor. Waar komt het nou op de televisie? De Frieske Vlogger. Wat is het voor gelijk? Op YouTube. Op de televisie, hè? Ja, op YouTube. Ja, YouTube. op YouTube? Ja, dat komt Ja, YouTube. Op YouTube. Mama, Land mij die giet net door. Daar ha ik mij kregen van die elde mensen. Het is voor eigen risico. Geweldig.